Deze week in Limbourgeois. Limburgse directeur in het chicste hotel van België en Hilton Sittard is open. Dit is een gedeelte van het oude kloostercomplex Elzenveld midden in Antwerpen. De laatste 2,5 jaar is dat verbouwd tot wat nu genoemd wordt het meest prestigieuze hotel van heel België. En de directeur die dit allemaal moet leiden, die hebben ze uit Limburg gehaald. Zoveel jaren La Butte aux Bois toch helemaal tot grote hoogte gebracht. En dan ineens in Antwerpen. Kwam dat voorbij vliegen, zou ik maar zeggen? Of was dat een idee wat al veel langer bestond? Nou, het idee was er niet. Het was de spreekwoordelijke trein die voorbij kwam. Nee, zeker geen plan om in La Butte aux Bois weg te gaan. Maar op een gegeven moment word je gevraagd voor zoiets. En dan zeg je een keer nee en dan word je nog een keer gevraagd. Op een gegeven moment ga je toch een keer kijken. En toen ik hier de eerste keer wel was, het is 20.000 vierkante meter historisch stadscentrum. Het is allemaal zeer historisch. Het oudste deel is uit 1238. Het is midden in de stad, maar aan de andere kant ook zeer rustig gelegen. Dus ik was eigenlijk wel gelijk verkocht. We hebben het over een oud klooster, een oude kapel en een oud ziekenhuis. Het is een enorme klus geweest, maar wat we aan het neerzetten zijn, het is grotendeels open nu. Dat is zeer uniek en dat is wel mooi om te zien waar we 2,5 jaar aan gewerkt hebben. Om nu te zien dat de puzzelstukken in elkaar vallen. We gaan wel op alle gebieden voor het allerhoogste, ja. Dus dat is zowel in de spa als in het hotel, maar zeer zeker ook in de gastronomie. Ik heb begrepen, dan zijn er hier maar liefst 4 restaurants op dit domein, op deze locatie. Je zou zeggen 1 of 2 is toch ook wel aardig, maar... Ja, die vraag heb ik meer gehad. Dat mensen zeiden, waarom ga je dat nou doen? Ja. En ook nog allemaal met sterrenchefs, voormalig sterrenchefs. En we hebben altijd gezegd, kwaliteit, en zeker in België en specifiek in Antwerpen, dat zit altijd vol. Iets wat goed is, dat zit vol. En dat hebben we hier vanaf dag 1 gemerkt. Ja, en hier in België kan dat nog, 's avonds, hè? Wij mogen tot 11 uur door, gelukkig. Ja. We mogen tot 11 uur door. Ja. Wat een zegen. Ja. Moet er niet aan denken tot 5 uur, hè? Maar hier is het gelukkig, de gastronomie is in België een heel belangrijk deel van het leven. Ja. En ik denk dat dat bij de mensen in Brussel ook nog zo is. Ja. Dus ze hebben ervoor gekozen om de gastronomie te sparen. En ja, jullie hebben hier onder andere Jacob-Jan Boerma, toch gewezen 3-sterren-chef in Nederland. En die komt dan op jullie verzoek toch hier kijken en dus mee ondernemen, zijn eigen zaak openen. Nog meer sterrenchefs uit België. Hertog Jan, ook 3 sterren. Was dat moeilijk om hen aan jullie te binden? In eerste instantie worden die mensen natuurlijk voor allerlei projecten gevraagd en allerlei consultancy-opdrachten. En de truc was altijd om ze hier te krijgen, om ze dit te laten beleven eigenlijk. Hè. Het stuk historie, het karakter van de gebouwen, de potentie van de site, het geheel, de hotelgasten die naar de restaurants kunnen komen. En die 2 heren, de oude 3-sterrenchefs, hebben we kunnen overtuigen. En daarnaast nog 3 1-sterrenchefs. Dus we werken met 5 voormalig sterrenchefs hier op de site samen. Het is dus enorm karwei geweest, 2,5 jaar. Het is nu bijna klaar. Jullie hebben een heuse kapel hier, hè? Want vroeger was het een klooster, dus hier in de tuin is ongetwijfeld veel gebeden. Als straks alles klaar is, ga je dan in de eigen kapel een kaarsje opsteken? Ja, dat zou kunnen. Ja, wie weet. Ja, we hebben nog wel af en toe wat duwtjes in de rug nodig om het allemaal open te krijgen, om alles gerealiseerd te krijgen. Ja. Dus misschien is dat een goed idee om te doen, ja.
speciale dag voor Sittard vandaag, want na jarenlange leegstand en na een mooie renovatie heropent het oude Bisschoppelijk College vandaag als DoubleTree by Hilton Hotel. Wat is een beetje de doelstelling qua verhouding zakelijk leisure, toerist? Of is dat moeilijk te bepalen nu in het begin? Wij richten hoofdzakelijk op de zakelijke reiziger. Ja. Kijk naar ons zakelijke achterland. We hebben bijvoorbeeld in Brunsum hebben we de NATO. In Geleen de Gemmelot Campus. Ja. In Born hebben we VDL. Nou ja, al dat soort bedrijven maakt voor ons heel interessant om een goed luxe hotel op te richten en op te starten. Dus wij gaan ervan uit, ex-COVID zal ik maar even zeggen, dus COVID bestaat even op het moment niet. 70% zakenreizigers, 30% leisure. Nou ja, toen kwam opeens in Q1 2020 die pandemie natuurlijk. Ja. Dan moet je je strategie gaan herzien en dan moet je ook op een gegeven moment gaan richten op die leisuregast. Ja. En dan ga je natuurlijk wel een beetje vervallen in wat jij net zei van, oh wacht even, krijgen we die leisuregast, de toeristen eigenlijk, krijgen we die dan wel naar Sittard? We hebben nog een ander hotel in Sittard en we hebben daarmee gelukkig wel aan kunnen tonen dat ook Sittard gewoon toeristisch op de kaart gezet kan worden. We proberen in het hele pand eigenlijk modern te combineren met mooie, nieuwe, moderne, luxe elementen. Ja. Maar de boventoon in het design is altijd de originaliteit van het pand. Ja. Dus je zult dat dadelijk wel terugzien. Glas en lood, terrazzo-vloeren, de gekleurde baksteentjes die gebruikt zijn om op bepaalde zaken in het pand te accentueren. Ja, dat was een wens en deels ook een vereiste of een combinatie? Het is een combinatie. Kijk, wij hebben gekozen voor het merk DoubleTree. De Hilton paraplu bestaat uit een 16, 17 merken waar we uit kunnen kiezen. En DoubleTree is wat zij noemen een boutique brand. Ja. Dus dat geeft ons heel veel vrijheid in het design.